Dames en heren, jongens en meisjes, ik wil alle FC Groningen supporters hele fijne feestdagen toewensen. Maak er het beste van, hele fijne feestdagen en kerstdagen en natuurlijk een bijzonder en sportief en gelukkig 2022. Vanuit hier willen wij alle mensen en alle mensen op aarde en FC Groningen supporters allemaal hele fijne feestdagen toewensen. Maak er het beste van, denk een beetje aan elkaar. Fijne kerstdagen en vanuit hier willen we ook nog even iets vertellen. Wij hebben onze eenhond hebben wij op 8 juli helaas moeten laten inslapen. Op 8 juli, ik was er kapot van. En vandaag hebben wij weer een hondje moeten laten inslapen. De tweede al en die was al heel erg ziek en die kon er gewoon niet meer. Die was gewoon op, dat kon gewoon niet meer. Die poepte en plaste. En blafte in huis, dat kon gewoon niet meer. Dat was gewoon niet te doen. En ik kreeg ook toen mijn slaap gewoon niet. En vandaag moest ik mijn hondje helaas laten inslapen. En het is nu de avond voor kerst. We gaan straks lekker naar de kerst toe. Met kerst komen er ook nog wat beelden online. Als ik bij mijn tante ben. We gaan daar lekker kerst vieren met elkaar. En dan zien we wel. Wij hebben het even heel moeilijk in deze tijd. Dus het zal wel even wennen zijn als we naar 2022 gaan zonder hondjes hier in huis. Ik wil jullie vragen om die steun te geven aan mij en mij te supporten in deze tijd en mij te steunen. En ik wil jullie alle FC Groningen supporters vanuit hier allemaal hele fijne feestdagen toewensen. En natuurlijk ook bovenal sportief 2022. Laten we met z'n allen iets moois ervan maken. En hopelijk zie ik jullie weer terug in 2022 gezond en wel. Al mijn 160 abonnees wil ik even hele fijne kerstdagen toewensen. Maak er iets moois van. Denk een beetje aan elkaar. En vanuit hier zeg ik jullie natuurlijk gewoon tot snel bij de volgende video. De 31ste, dat is volgende week vrijdag. Dan maken we er nog iets heel moois van, dan sluiten we het nog heel mooi af, want ik heb hier genoeg kindervuurwerk liggen. Dus ik ga er even wat van maken en ik gooi het allemaal bij elkaar en het gaat allemaal roken. Jullie gaan het vanzelf zien volgende week vrijdagavond op zaterdagavond op die nacht naar de jaarwisseling toe. En hopelijk gaan de maatregelen en regels er allemaal af op 14 januari. Dan is er weer een persconferentie. En wij zien jullie graag snel weer terug. En ik wil jullie ook nog even wat laten zien. Dan neem ik jullie even mee. Hoppakee. Ik zal jullie wel even laten zien wat ik allemaal gekregen heb. Want het is wel heel mooi wat ik allemaal krijg. Eens even kijken. We hebben hier. De paper crackling bal. We hebben hier knetterlint. We hebben hier Disco Fontein. En we hebben hier, even kijken, ik weet niet wat dit is. De Air Creamers. Nou, ook wel iets leuks. Ik heb hier nog een paar klein pakje met wat leuks, allemaal van die dingetjes. Nou, even kijken. We hebben hier nog Crackling Shocks. We hebben hier nog twee keer de, even kijken hoor, twee keer grondbloem heb ik hier, twee keer grondbloem, oh. Even kijken, en we hebben nog een pakje met grondbloem, dus 2022 gaan wij eens even heel goed in, hoppakee, en dan heb ik hier nog wat, even kijken. Hebben we hier nog een pakje. Dus ik heb echt wel leuke dingen. Zo, en de laatste natuurlijk. En allemaal mooie fonteintjes en potjes. En natuurlijk niet vergeten. Oh, 1, 2, 6. Zo. En natuurlijk veiligheidsbril. En de laatste, nog een veiligheidsbril. Wees verstandig met het vuurwerk. Draag een veiligheidsbril. En pas op met het vuurwerk.
Want het kan altijd gevaarlijk zijn. Dus doe geen domme dingen met het vuurwerk. En dan wil ik jullie allemaal heel erg bedanken. En dan zien wij jullie graag terug volgende week. Vrijdag bij de oudejaarsavond en oudejaarsdag video. En na de jaarwisseling toe als wij met de jaarwisseling champagne gaan ontkurken. We moeten ook nog even wat champagne halen bij de winkel. Dus blijf kijken en dan zie ik jullie volgende week terug. En jullie kunnen allemaal nog mij condoleren in de reacties hieronder. Dus laat maar even weten. Ik zie het wel, dan kan ik erop reageren. Later, dikke, vette peace. Later.